Heere zij u. Welkom, u hier in de kerk aanwezig om het vieren mogelijk te maken. Van harte welkom u, die met ons verbonden bent door de verschillende kanalen van internet en ook via de lokale omroep RTV Parkstad. Op Pinksteren willen we zo samen vieren. De laatste keer dat de deuren gesloten zijn voordat ze weer geopend zullen worden. Een heel bijzonder moment. Zowel het Pinksterfeest zelf als het besef dat, ook al is het in kleine groepen, weer samen mogen gaan vieren. En voor dat bijzondere moment verwelkomen we heel bijzonder zoals hij het zelf zegt, een pastoor uit Maastricht, maar bij velen meer bekend als de hulpbisschop van het bisdom Roermond. Monsieur, van harte welkom. Collega pastoor, van harte welkom. Fijn dat u deze Eucharistie samen met ons wil vieren en met ons wil bidden om de kracht van de Heilige Geest op dit Pinksterfeest en ons wil inspireren in ons gelovig en kerk zijn in deze tijd. Hartelijk dank voor de gastvrijheid hier in deze prachtige Pancratiuskerk, eeuwenoud, waar de stenen niet alleen maar steen zijn, maar ook bestaan uit levende stenen. U, lieve gelovigen, die ons nu via de media kunt volgen, u die alle ook gedoopt zijn voor het grootste deel, denk ik. En mocht u nog niet gedoopt zijn, altijd welkom. En gevormd zijn. U hebt de Heilige Geest dus ook al ontvangen, maar misschien is hij een beetje ondergesneeuwd. Misschien is hij een beetje begraven. Misschien is hij een beetje teleurgesteld of verdriet gedaan. En ja, durft hij ook misschien niet zich meer zo te tonen. Maar vandaag, met de stralende blauwe lucht, met een open hart, met een blijde geest, mogen we de geest van harte welkom heten in ons midden. Jezus heeft hem beloofd. Hij zegt, ik moet heen gaan. Met hemelvaart is hij heen gegaan. En hij is heen gegaan om bij de Vader de Heilige Geest aan ons te geven. Nou, laten we hem met grote verlangens van liefde, van geborgenheid, van inspiratie nu in ons hart binnenlaten. Maar ja, we zijn niet altijd bezield geweest door de Goede Geest waarschijnlijk. We hebben niet de Goede Geest beleefd. Laten we daar eerst om vergeving voor vragen, zodat de Geest, de nieuwe Geest, de Heilige Geest in ons hart kan komen. Ik belijd voor de Almachtige God en voor u allen dat ik gezondigd heb, in woord en gedachte, in doen en laten, door mijn schuld, door mijn grote schuld. Daarom smeek ik de Heilige Maria, altijd maagd, alle engelen en de heiligen, en u, broeders en zusters, voor mij te bidden tot de Heer onze God. Mogen de Almachtige God zich over ons ontfermen, onze zonden vergeven en ons geleiden tot het eeuwig leven. Amen.
Laat ons bidden. God, door het mysterie van dit feest heiligt Gij heel uw kerk onder alle volken en talen. Laat de gaven van de Heilige Geest overal op aarde neerdalen. Kom met uw geest in het hart van uw gelovigen, zoals Gij gedaan hebt aan het begin van de verkondiging van het evangelie. Door onze Heer, Jezus Christus, uw Zoon, die met u leeft en heerst in de eenheid van de Heilige Geest, God door de eeuwen der eeuwen. Amen. Uit de Handelingen der Apostelen. Toen de dag van Pinksteren aanbrak, waren alle bijeen op dezelfde plaats. Plotseling kwam uit de hemel een gedruis, alsof er een hevige wind opstak. En heel het huis waar zij gezeten waren, was er vol van. Er verscheen hun iets dat op vuur geleek, en dat zich in tongen verdeeld op ieder van hen neerzette. Ze werden alle vervuld van de Heilige Geest en ze begonnen te spreken in vreemde talen, naargelang de Geest hun te vertolken gaf. Nu woonden er in Jeruzalem Joden, vrome mannen, die afkomstig waren uit alle volkeren onder de hemel. Toen dat geluid ontstond, liepen die te hoop en tot hun verbazing hoorde iedereen hen spreken in zijn taal. Ze waren buiten zichzelf en zeiden vol verwondering: maar zijn al die daar spreken dan geen Galliërs? Hoe komt dat dan, dat ieder van ons hen hoort spreken in zijn eigen moedertaal? Parten, Meden en Elamieten, bewoners van Mesopotamië, van Judea en Cappadocië, van Pontius en Azië, van Frigië en Pamphylië, Egypte en het gebied van Libië bij Cyrene, de Romeinen die hier verblijven, Joden, zowel als proselyten, Cretenzen en Arabieren. Wij horen hen in onze eigen taal spreken van Gods grote daden. Zo spreekt de Heer. Wij danken.
Tweede lezing uit de eerste brief van de heilige apostel Paulus aan de christenen van de Korinthe. Broeders en zusters, niemand die zegt Jezus is vervloekt, staat onder invloed van de Heilige Geest van God. En niemand kan zeggen Jezus is de Heer, tenzij door de Heilige Geest. Er zijn verschillende gaven, maar slechts één Geest. Er zijn vele vormen van dienstverlening, maar slechts één Heer. Er zijn allerlei soorten werk, maar er is slechts één God, die alles in allen tot stand brengt. Maar aan ieder van ons wordt de openbaring van de Geest meegedeeld, tot welzijn van allen. Het menselijk lichaam vormt met vele ledematen één geheel. Alle ledematen, hoeveel ook, maken tezamen één lichaam uit. Zo is het ook met de Christus. Wij allen, Joden en Grieken, slaven en vrijen, zijn immers in de kracht van één en dezelfde Geest, door de doop één enkel lichaam geworden. En allen werden wij gedrenkt met één Geest. Zo spreekt de Heer. Wij danken. De Heer zij met u. En met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus, volgens Johannes. Lof zij Christus.
In de avond van de eerste dag van de week, toen de deuren van de verblijfplaats der leerlingen gesloten waren uit vrees voor de Joden, kwam Jezus binnen, ging in het midden staan en zei: Vrede zij u. Na dit gezegd te hebben, toonde hij hun zijn handen en zijn zijde. De leerlingen waren vervuld van vreugde toen zij de Heer zagen. Nogmaals zei Jezus tot hen: Vrede zij u. Zoals de Vader mij gezonden heeft, zo zend ik u. Na deze woorden blies hij over hen en zei: Ontvangt de Heilige Geest. Als gij iemand zonde vergeeft, dan zijn ze vergeven. Als gij ze niet vergeeft, zijn ze niet vergeven. Zo spreekt de Heer. Die waren gelovigen, die waren ongelovigen, die waren twijfelaars, die waren ongeduldigen, geduldigen. Alle mensen die nu naar deze uitzending kijken. Het is een geweldige vreugde om hier op Pinksteren nog wel, mijn favoriete feest, en dat is niet alleen het favoriete feest van mij natuurlijk, een mooi woordje te mogen houden, tot u gericht. U weet, vroeger, voor het Vaticaans Concilie, hadden ze een tijd na Pinksteren. Na Pinksteren was het, als het ware, de hele tijd vervuld van die Heilige Geest die met Pinksteren kwam in de liturgie. Nu hebben we dat tot gewone tijd door het jaar gemaakt. Maar het is eigenlijk vanaf nu een blije tijd. De lente is in ons hart als het ware. Er is nieuw leven gekomen. En de apostelen, daar begint het mee natuurlijk, die waren bij elkaar in een soort negatieve sfeer, in een soort depri-atmosfeer. En daar komt Jezus binnen, hij blaast over ze. En 50 dagen later, want dit was met Pasen, komt die Heilige Geest in alle overvloed over die apostelen, over de wereld. En ze merken dat ze andere mensen zijn geworden. Wat is dat nou, die Heilige Geest? Voor veel mensen een beetje een vergeten God. U weet, sommige mensen hebben gezegd, er zijn tijden geweest dat alleen de Vader aanwezig was. Het Oude Testament, voordat Jezus kwam, was alleen God bekend als één. De Joden en de moslims geloven dat nog steeds, dat er één God is. Maar Jezus heeft zich geopenbaard, is mens geworden, als tweede persoon van de drie-eenheid. En die heeft heel duidelijk gemaakt dat er nog een derde persoon is, de Heilige Geest. Die hij gestuurd heeft nadat hij bij zijn vader was teruggekeerd. En die geest, die persoon, want het is echt een persoon, niet alleen maar een energie of een kracht of een onpersoonlijke invloed. Nee, die geest die kan nu in deze wereld werken. Overal waar mensen daar open voor staan. En als u nog niet open staat voor die Heilige Geest, kan ik u garanderen, vraag de Heilige Geest om u open te maken. En hij kan dat. Hij kan uit uw gesloten hart, uit uw harde hart, uit uw onwrikbare hart, of uit uw zwakke hart, uit uw angstige hart, uit uw bange, uit uw verdrietige hart, kan hij als het ware de deuren weer openzetten. En om daar een bries in te blazen die u optilt uit uw zelfbetrokkenheid om open te gaan naar de wereld. Hoe krijg je nou die Heilige Geest? Hoe zie je die? Nou, je hoeft hem niet zozeer te zien als wel te voelen. U ziet de bladeren bewegen, maar u ziet niet de wind. Op een zeilschip waar je in zit, de wind blaast het schip, terwijl je niet ziet wat de kracht is die het schip van voren blaast. Dus je hoeft eigenlijk niet zo'n indruk te hebben van die Heilige Geest. Maar er is bijvoorbeeld wel een interessante visionaire, Anne-Catherine van Emmerich, die heeft gezegd dat ze de Heilige Geest zag als een duif, zoals die ook beschreven wordt in de Heilige Schrift natuurlijk, maar dan een duif met een gezicht, een mensengezicht.
Zoals het lam Gods nu in Gent, zoals u misschien weet, is schoongemaakt. En dat lam dat had vroeger een soort lammergezicht en nu is het weer in de oorspronkelijke staat hersteld en dan zie je een mensengezicht. Heilige Geest is de persoon die je kunt aanroepen. En de Heilige Geest mag je vragen, kom Heilige Geest. Tegen vormelingen zeg ik ook altijd, zeg nou alsjeblieft heel vaak, kom Heilige Geest. Dat is het enige gebedje wat je hoeft te bidden. En u zult merken, dan komt hij. Jezus heeft tijdens zijn leven al vaker gezegd, een vader zal geen steen geven aan een kind dat om een brood vraagt. Nou, hoeveel te meer zal die vader dan de Heilige Geest geven aan die erom vragen? De Heilige Vader zal de Heilige Geest geven aan die erom vragen. Bij vormelingen zeg ik ook vaak, je mag ook zeggen heiligegeest.com, dan ben je direct online met de Heilige Geest. Die site bestaat overigens ook, heiligegeest.com, typ het maar eens in. En dan met C, kom. En dan zult u merken dat er een prachtige site is voor vormelingen, maar ook voor gebeden om die Heilige Geest op een speciale wijze nog eens aan te roepen. En wat gaat er dan met u gebeuren? Nou, misschien voelt u in het begin helemaal niks. Ik weet nog dat ik gevormd werd en dat ik na afloop eigenlijk heel erg teleurgesteld was, omdat ik niks voelde. Ik dacht, nou ja, dan ben ik gevormd en nou ben ik nog niks. En ik was even bang. Toen ik wat meer gelovig was, bij de middagpauze eigenlijk ook wel wilde bidden voor het eten, maar eigenlijk bang was dat anderen dat zouden zien, begon ik hier op mijn voorhoofd te krabben en toen op mijn borst en dan had ik hier ook nog jeuk en daar jeuk en dan had ik wel een kruisteken gemaakt, maar niemand had het gezien. En die Heilige Geest was nog niet echt gekomen zoals bij de apostelen, die vol vuur en vlam, nadat ze bang waren, eruit gingen. Maar die Geest is wel gekomen en nu sta ik hier zomaar in Heerlen. Ik weet niet hoeveel dat u bent, nu kijkende, vol kracht en blijdschap en overtuiging te vertellen van die Heilige Geest, die wel degelijk, voor een deel althans, bezit genomen heeft van mijn leven. Die me heeft geleid, die me heeft geroepen, die me heeft gestuurd hier naar Limburg. En eigenlijk naar de hele wereld. Als bisschop voel je je verantwoordelijk voor de hele wereld. Goede mensen, die Heilige Geest kan ook uw deel worden. Die is gratis. Die zit in de lucht als het ware. Je hebt straling van allerlei radio's door de lucht. Je hebt allerlei frequenties van straling in die lucht. En afhankelijk van hoe je stemt, zul je iets horen. Die lucht die zit vol met de Heilige Geest. Dat is een veld, zou je kunnen zeggen. Een heilig veld waar je kunt inpluggen. Waar je in kunt loggen. En waar je als het ware de kracht van kunt ontvangen. En Jezus zegt vandaag, als hij over die leerlingen blaast, ontvangt de Heilige Geest. Ergens anders zegt hij bij een groot feest, toen hij zegt, als wie er in mij gelooft, stromen van levend water zullen uit zijn binnenste vloeien. Dus die geest die is niet alleen gekoppeld met je hoofd, maar ook met je hart. Als je je daar durft voor open te stellen, zul je merken dat die komt. En dan zal de sfeer in uw huis, de sfeer op uw werk, de sfeer in uw leven op de een of andere manier gaan veranderen. Dan zult u merken dat die komt. En ik wilde u tot slot een voorbeeldje noemen van hoe die gekomen is. Want we denken dat is alleen maar iets van die oude tijd, 2000 jaar geleden. Nee, in 1967 was er aan de Duquesne University in de Verenigde Staten een groep studenten en docenten aan het bidden. Die hadden een weekend, een gebedsweekend, een retraiteweekend. En die hebben speciaal gebeden om de Heilige Geest. En op een gegeven moment zijn die naar boven gegaan, één voor één. En die voelden in die kapel plotseling iets heel vreemds, iets heel bijzonders. Ze voelden ineens, Jezus, die wordt ineens levend, die wordt ineens voelbaar aanwezig bijna. Ze hadden meteen een persoonlijke relatie met hem op de een of andere manier. Andere mensen begonnen in tongen te spreken. Sommige mensen zeggen, ja, maar afgrijselijk gebeuren. Maar nee, die bleken door anderen weer te kunnen worden verstaan. Mensen werden genezen. Mensen hadden een enorme blijdschap. Daar was die Heilige Geest op de manier zoals die ook daar was op Pinksteren. En dat heeft zich herhaald, dat wonder zou je kunnen zeggen. Daarvoor was het ook al in protestantse kerken gebeurd. We kunnen niet alleen recht claimen op de Heilige Geest. Maar dat heeft ertoe geleid dat in de katholieke kerk de katholieke charismatische beweging is ontstaan, die heel veel goeds heeft gebracht, ook nu in Nederland nog steeds, met allemaal prachtige activiteiten, met blije mensen die vervuld zijn van die Heilige Geest. Goede mensen, u hoeft niet charismatisch te worden in de zin van dat u denkt, dan moet ik bij die enge secte. Nee, de Geest is er voor iedereen. En in de een zal die zich zo uiten en in de ander zo. We hoorden net over het lichaam van Christus. De een is de voet, de ander is het oog, de ander is de haren, de ander zijn de handen en het hart. Iedereen kan zijn eigen plaatsje vinden, maar als u bezield bent van die Heilige Geest, zult u merken, dan hoeft u het niet meer op eigen kracht te doen. En dat is de kern van de boodschap die ik u graag zou willen meegeven. Sommige mensen denken, de christendom is een soort leer, een moraal. Is het ook, ik zal het niet ontkennen. Maar de kracht om goed te leven
die krijgt u van boven. Die hoeft u niet zelf aan te schaffen, die hoeft u niet op eigen kracht te doen. U mag altijd vragen, als u denkt, dit zou ik wel willen, maar ik kan het niet. Vraag de Heilige Geest. Kom, Heilige Geest. Ik hoop dat u dat heel vaak doet in uw leven. En u zult merken, uw leven zal veranderen, uw omgeving zal veranderen, de kerk zal veranderen, ten goede. En de maatschappij zal bezield worden door geweldige christenen. Daartoe komen de Heilige Geest. Amen. We leiden nu samen ons prachtige geloof. Ik geloof in God, de Almachtige Vader, schepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus, zijn enige Zoon, onze Heer, die ontvangen is van de Heilige Geest, geboren uit de maagd Maria, die geleden heeft onder Pontius Pilatus, is gekruisigd, gestorven en begraven, die nedergedaald is ter helle, de derde dag verrezen uit de doden, die opgestegen is ten hemel, zit aan de rechterhand van God, de Almachtige Vader. Vandaar zal hij komen oordelen, de levenden en de doden. Ik geloof in de Heilige Geest, de Heilige Katholieke Kerk, de gemeenschap van de heiligen, de vergeving van de zonden, de verrijzenis van het lichaam en het eeuwige leven. Amen. Richten we dan nu vol vertrouwen in de kracht van de Heilige Geest en op voorspraak van de Maagd Maria onze gebeden tot God, onze goede Vader. Bidden we voor de opvolgers van de apostelen, de paus en onze bisschoppen. Heel in het bijzonder voor onze hullebisschop, Monseigneur de Jong. Dat zij bezield door de Heilige Geest ons inspireren door woord en voorbeeld. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Bidden voor hen die verantwoordelijkheid dragen in onze wereld. Dat ze goed besturen wat hen is toevertrouwd. En dat ze overal ter wereld de christenen de ruimte geven, hun geloof te vieren, te beleven en te belijden. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Bidden we voor ons allemaal hier aanwezig, of via internet of de lokale omroep meevierend. Dat dit Pinksterfeest ons een nieuwe kracht geeft in ons geloof. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Bidden we om de gave van de Heilige Geest, om wijsheid, inzicht, raad, sterkte, kennis, vroomheid en ontzag voor God. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Bidden we ook voor hen voor wie deze mis aan God wordt opgedragen. Als jaardienst voor Annie Einerhans, voor de ouders Jacques en Lies Paas-Rompen, ter gelegenheid van hun trouwdag op 22 mei en de verjaardag van Mam op 3 juni. Voor Alfons Graaf, voor Jo Gerards en Carina Meijs, voor Jan de Bie, voor Jeroen en Wim Valkenburg, voor Hein Kwaadvlieg. Bidden we ook heel in het bijzonder voor onze buurtpastoor Reserveur, die vandaag precies 40 jaar geleden tot priester werd gewijd. Bidden we ook voor de oud-deken van deze kerk, Monsieur Punt, bisschop van Haarlem, Amsterdam en legerbisschop, die morgen afscheid zal nemen en met emeritaat zal gaan. Voor zijn opvolger in het bisdom, de huidige hulbisschop Hendriks, en voor zijn te benoemen opvolger als legerbisschop. Bidden we ook voor een medeprochiane die in Mallorca
in het ziekenhuis is, in zeer kwetsbare omstandigheden. En een moment van stilgebed voor dat wat er leeft in ons eigen hart, gekend door God alleen. Laat ons bidden. Heer onze God, wij bidden u, verhoor ons. Goede Vader, gij hebt door uw Zoon Jezus de Heilige Geest over deze wereld uitgestort. Geef dat we voor hem openstaan, dat we hem doorgeven, dat we daarvoor bezield worden, dat hij alle angst en spanning, al ons ongeloof, onze twijfel uit ons wegneemt, om overtuigde en dienstbare christenen te zijn, door Christus onze Heer. Amen.
Broeders en zusters, dat mijn en uw offer aanvaard kan worden door God de Almachtige Vader. Heer, wij bidden u dat de belofte van uw Zoon Jezus vervuld mag worden. Laat de Heilige Geest ons het geheim van dit offer beter doen kennen en ons de volle waarheid ontsluiten door Christus onze Heer. Dominus vobiscum, et cum spiritu tuo, sum coda. Habemus ad Dominum, gratias agamus Domino Deo nostro. Et justum est, tecum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine Sancte Pater omnipotens aeterne Deus, tu enim sacramentum Paschale consumans, quibus per unigeniti tui consortium filius adoptionis esse tribuisti, Odie Spiritum Sanctum es largitus, qui principio nascentis ecclesiae et cunctis gentibus scientiam indidit Deitatis, et linguarum diversitatem in unius fidei confessione sociali. Propter profusis Paschalibus gaudis, totus in orbe terrarum mundus exultant. Sed et superne virtutes atque angelice potestates, hymnum gloriae Tuae continunt, sine fine dicentes.
Heer onze God, onze Vader, wij danken u met heel ons hart, want gij hebt ons tot leven geroepen. Gij hebt ons bestemd voor het geluk in Jezus, uw Zoon, onze Heer. In hem zien wij uw goedheid en uw wil om ons allen te redden. Hij is het verlossende woord, uw helpende hand. Nooit willen wij vergeten hoe hij één werd met ons in lijden en dood. Onze last maakte hij tot de zijne, zijn trouw werd de onze. Blijvend zijn wij u dank verschuldigd om hem. God onze Vader, wij vragen u, zend over dit brood en deze wijn de kracht van uw Heilige Geest, dat zij voor ons het lichaam en bloed worden van uw veelgeliefde Zoon, Jezus Christus. Toen het paasfeest op handen was, kwam zijn uur. Hij had de zijnen in de wereld bemind, nu gaf hij een bewijs van zijn liefde tot het uiterste toe. In het bewustzijn dat hij van u was uitgegaan en naar u terugkeerde, heeft hij het brood in zijn handen genomen en zijn ogen opgeslagen naar u, Gods en almachtige Vader. De zegen uitgesproken, het brood gebroken en aan zijn leerlingen gegeven met de woorden: neemt en eet hiervan, gij allen, want dit is mijn lichaam dat voor u gegeven wordt. Zo nam hij ook, toen zij gegeten hadden, de beker in zijn handen. Hij sprak een zegen en een dankgebed, reikte hem over aan zijn leerlingen en zei: neemt deze beker en drinkt hier alle uit, want dit is de beker van het nieuwe, altijd durende verbond. Dit is mijn bloed dat voor u en alle mensen wordt vergoten tot vergeving van de zonden. Blijf dit doen om mij te gedenken. Verkondigen wij het mysterie van het geloof. Heer Jezus, wij verkondigen uw dood en wij belijden tot gij wederkeert, dat gij verrezen zijt. Trouw aan dit woord, Vader, gedenken wij Jezus Christus, uw Zoon, onze Heer. Zijn overgave in lijden en dood, de overwinning van zijn verrijzenis en de glorie van zijn hemelvaart. Wij bieden u deze gaven aan, het levende brood en de heilzame beker, terwijl we vol vertrouwen uitzien naar zijn komst in heerlijkheid. Zend nu, Vader, de trooster en helper in ons midden, uw Heilige Geest. Wek de gezindheid van Jezus Christus in ons hart. Sterk ons vertrouwen, verruim onze liefde, raak ons met het vuur van uw geest en breng ons elkaar nabij. Vrijmoedig in deze geest bidden wij u, Vader, voor uw heilige kerk. Bescherm haar en leid haar. Geef haar vrede en eenheid over de hele wereld. Geef wijsheid en kracht aan Paus Franciscus, aan onze bisschop Harry, zijn hulpbisschop Everard en allen die gij als heils in uw kerk hebt aangesteld. Gedenk in uw goedheid ook degenen die een bijzondere plaats innemen in ons hart. En vergeet niet hen die door de dood van ons zijn heen gegaan. Samen met heel uw volk, met de maagd Maria, de moeder van de Heer, met de apostelen, met de heilige Jozef, haar bruidegom, met de apostelen, martelaren en al uw heiligen, samen ook met alle ter wereld die op u een vertrouwen hebben gesteld, vragen wij om uw barmhartigheid, erkennen wij uw grootheid en brengen wij u onze dank door Jezus, uw Zoon, onze Heer. Per ipsum et cum ipso et in ipso, est tibi Deo Patri omnipotenti, in unitate Spiritus Sancti, omnis honor et gloria, per omnia saecula saeculorum. Amen. Ecce di salutaribus moniti, et divina institutione formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in caeli, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da
sicut et nos dimittimus debitoribus nostri, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Verlos ons, Heer, van alle kwaad. Geef vrede in onze dagen, dat wij, gesteund door uw barmhartigheid, vrij mogen zijn van zonde en beveiligd tegen alle onrust. Hoopvol wachtend op de komst van Jezus, Messias, uw Zoon. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid in eeuwigheid. Heer Jezus Christus, gij hebt aan uw apostelen gezegd, vrede laat ik u, mijn vrede geef ik u. Let niet op onze zonden, maar op het geloof van uw kerk. Vervul uw belofte, geef vrede in uw naam en maak ons één, gij die leeft in eeuwigheid. Amen. De vrede des Heeren zij altijd met u. En met u, Jezus. En thuis kunt u dan elkaar, als u bij elkaar hoort, ook nog echte vrede wensen. En daarnaast natuurlijk ook op 1,5 meter afstand. Dat doen wij ook. Zalig zij die genodigd zijn aan de maaltijd des Heren. Zie het lam Gods dat wegneemt de zonde der wereld. Heer, ik ben niet waardig dat gij tot mij komt, maar spreek en ik zal gezond worden. Wij bidden voor het gebed van de geestelijke communie. Dat u, die niet de communie daadwerkelijk kunt ontvangen, toch dezelfde kracht en genade ontvangt. Thuis kunt u dit meebidden op uw scherm. Mijn Jezus, ik geloof dat gij in het Allerheiligste Sacrament tegenwoordig zijt. Ik bemin u en verlang naar u. Kom in mijn hart, ik omhels u. Verlaat mij nooit meer.
Laat ons bidden. God, gij schenkt uw kerk gaven uit de hemel. Bewaar in haar de genade die gij gegeven hebt. Geef dat de Heilige Geest, die over ons is gekomen, zich steeds sterker in ons doet gevoelen. En laat dit geestelijk voedsel ons ten goede komen bij onze voortgang op de weg der verlossing, door Christus onze Heer. We willen nu graag het gebed bidden dat we van de bisschop hebben gekregen om te bidden voor de mensen met corona, maar ook voor alle andere zieken. God, toevlucht in onze nood, kracht in onze vertwijfeling en angst, vertroosting in ziekte en lijden. Wees ons, uw volk, nabij en genadig, nu wij alle de gevolgen ondervinden van het uitgebroken coronavirus. Wees een beschermer voor hen die dit virus hebben opgelopen. We bidden voor hen om hoop op genezing en genezing. We bidden voor hen die aan de gevolgen van dit virus zijn overleden, dat ze bij u geborgen mogen zijn. We bidden voor allen die werkzaam zijn in de gezondheidszorg en het openbaar bestuur, dat zij uw nabijheid en zegen mogen ervaren in hun werk, ten dienste van heel de samenleving. Doe ons beseffen hoe groot uw liefde is voor ieder van ons en dat gij met ons zijt, nu wij de kwetsbaarheid van ons bestaan ervaren. Versterk ons geloof en onze hoop, zodat wij ons altijd, zonder aarzelen, overgeven aan uw vaderlijke voorzienigheid door Christus onze Heer. Amen. Van deze eerste Pinksterdag komen we ook aan het einde van de paastijd. De paaskaars heeft al die tijd bij ons bestaan en ons begeleid. In de kerk hebt u hem kunnen zien en thuis ook. De paaskaars zal nu worden gedoofd door onze trouwe acolyt en koster Huub Rats. Daarna zal hij in de doopkapel worden geplaatst en zal ons nog begeleiden op de kernen van het leven bij de doop en bij uitvaarten. Daarmee komen we ook aan het einde van deze eerste Pinksterdag, waarin we Monsieur de Jong heel bijzonder willen danken dat hij vanuit Maastricht-Oost als pastoor, maar vooral ook als hulpbisschop en vicaris-generaal van ons bisdom, hier naartoe gekomen is om met ons allemaal Eucharistie te vieren en ons weer mee te nemen in die kracht van de Heilige Geest. Maar niet alleen als een historisch gebeuren van toen, maar een Heilige Geest die ook nu werkzaam kan zijn en ons kan uitdagen om een nieuw begin te maken. Met onze kerken willen we dat ook doen. Morgen, tweede Pinksterdag, vieren we als een weekdag. Anders dan in het parochie staat is de mis niet om 11:30, maar om 9:00. Deze mis zal niet worden uitgezonden via de internet en via de lokale omroep, maar alleen te beluisteren zijn om 9:00 via kerkdienstgemist.nl. Te beluisteren eigenlijk een verkeerd woord, mee te vieren via kerkdienstgemist.nl. Als u dat intypt in internet en dan zoekt naar de kerk in Heerlen, komt u vanzelf bij de Pancratius uit. Pinkster was ook de deuren weer open. Deuren gaan weer open. Vanaf komend weekend vieren we de weekenddiensten met maximaal 30 personen, exclusief personeel, zeggen de regels. Personeel wil zeggen diegenen die er moeten zijn om het vieren mogelijk te maken. Priester, koster, organist, muzikant, zo verder. Maar we willen niet aan de deur gaan weren wie wel of niet. En daarom schrijven de protocollen voor dat u zich tevoren opgeeft. Als het goed is, komt nu in uw scherm te staan hoe dat werkt voor deze kerk. U kunt daarvoor contact opnemen met Tilly Draaisma, maar alleen op de aangegeven tijden via het 06-nummer. Of u kunt een e-mailtje sturen naar het aangegeven e-mailadres. Let wel, e-mail sturen is nog geen garantie dat u een plek hebt, want er moet worden gekeken hoe we dat met 30 kunnen doen. Hebt u een bijzondere reden om erbij te willen zijn, bijvoorbeeld een jaardienst van een dierbare, geef dat dan ook in die mail graag even aan, zodat we er rekening mee kunnen houden. Geef ook aan als u met 2 personen komt of u
samen in een huishouden bent, dan kunnen we daar met de plaatsindeling rekening mee houden. Ook willen we u dringend vragen voor de Pancratiuskerk dat u staat te popelen om weer te komen. Dat vinden we ook geweldig en fantastisch. Maar u kunt dus niet zeggen, ik wil met 10 man komen 4 weken lang. Dat gaat natuurlijk niet. We moeten ook de ander gunnen dat de ander kan komen. Dus bij de Pancratius, waar we normaal 200 kerkgangers in een weekend hebben en nu maar 30 kunnen toelaten, willen we u vragen, kies dan 1 zondag uit in juni en geef voor de andere zondag ook ruimte aan anderen. In de nieuwsbrief van de Pancratius staat ook hoe het via de andere kerken werkt. Alle parochiekantoren, geestelijke kerkbestuurders zijn er daarvan op de hoogte. Tijden kunnen anders zijn. Hou daar alstublieft rekening mee. Dat wil zeggen voor de Pancratius, niet zaterdagavond, niet zondag 11:30, maar alleen zondag om 10:00. De Theresiakapel blijft gesloten, want dan kunnen we niet voldoende afstand houden. Welte om 10:00 op zondag, niet op zaterdag. Helaas blijft Park Imstenrade Elisabethkapel gesloten, omdat men het nuttige verbindt met wat er nu gebeurt. Er wordt namelijk gewerkt in de kapel, de houten vlonders verdwijnen onder de stoelen, daar komen tegels voor terug. Daarom blijft de Elisabethkapel voorlopig gesloten. De Jozefkerk Heerlerbaan blijft ook gesloten door stof voor de werkzaamheden van het parochiekantoor. Zo snel we daar weer kunnen openen, laten we u dat weten. Voor beide kerken nodigen we u van harte uit op 14 juni bij de Boskapel achter Park Imsterrade. Andreas probeert uit, en wij volgen dat in de andere kerken met interesse, hoe het werkt als meer vieringen op andere tijden worden aangeboden. Dus daar zal een viering zijn zaterdagavond 6:00, zondag 10:30 en zondagavond om 6:00. Bij de Annakerk gewoon zaterdag om 6:00, de Molenberg gewoon zondag om 10:00. Bij iedere kerk zijn verschillende opgaveadressen. Ik praat u nu waarschijnlijk al omver met alles wat ik u vertel. Dus dat ga ik nu niet allemaal noemen. Maar overal zullen we dat bekendmaken op websites. Spreekt ook de geestelijke of de parochiekantoren aan. Waar moet ik zijn? Maar overal geldt, opgeven wil nog niet zeggen dat er een plek is. U krijgt daar een bevestiging van. En bent u niet fit? Blijft u thuis. Bent u nu fit en meldt u zich aan? Maar voelt u zich zaterdag niet fit? Meldt u weer af dat een ander kan komen. Bij de ingang van de kerk zal u ook gevraagd worden naar uw gezondheid en zal u gevraagd worden om ook de aanwijzingen op te volgen. Het is niet helemaal in de sfeer van Pinksteren. U zou eigenlijk willen zeggen, gooi die deuren open. En 500 lieten zich dopen op dezelfde dag. En wij moeten zeggen, sorry, de deuren kunnen we niet helemaal opengooien, maar om een kier. Sorry, dopen moeten we uitstellen. Maar laten we vooral die begeestering weer pakken en ontvangen. En van daaruit onderweg gaan met de drie-ene God en met elkaar. Nogmaals dank aan onze hulpbisschop, Monsieur de Jong. Kijk de verkeerde kant op. Voor het voorgaan in deze mis. Toch weer uitgewoten in de hand, sorry. Dank aan ook de muzikanten Jo en de zussen Carolien en Jacqueline Bos. Volgende week zullen enkele leden van Crisco zingen. U merkte in deze mis was nog wat samenzang in de kleine groep. Volgende week gaat dat helaas met de richtlijnen niet meer. Dus zullen we meer moeten luisteren, maar zeker in gedachten mee moeten bidden. Communie uitreiken zal helaas volgende week ook nog niet zijn. Dat zal mogen vanaf het weekend van 14 juni. Gaan we begeesterd onderweg. Mede namens alle leden van de pastorale teams en alle bestuurders wens ik u van harte een heel zalig Pinksteren toe. Wilt u op de hoogte blijven, meld u dan aan voor de digitale nieuwsbrief van onze parochie. Dank u wel. Dank u wel, heer Deken. Deze heldere uiteenzetting. Volgens mij heeft iedereen het wel begrepen. En zoals gezegd, bij vragen
meld u even bij de pastoor, bij de parochiebureau. Is hier ook een parochiebureau? Goed zo, u vindt het wel. En wees niet bang om thuis te bidden, want die apostelen die zaten voortdurend thuis. Die bovenzaal was eigenlijk een soort thuis, of een soort restaurant waar ze kunnen gaan huren. Maar ik zag dat de terrasjes ook weer stevig klaarstaan voor morgen. Wees voorzichtig, want er kan niet een tweede golf komen. Maar wees ervan overtuigd dat als we het goed doen, we het zullen overwinnen. Nog één kleine tip. Het evangelie ging over Jezus die over de apostelen blies en de kracht gaf om de zonde te vergeven. Nou, ik zou u zeggen, dat sacrament kan ook op 1,5 meter afstand. Dus biechten kan altijd, toch, meneer de deken? We kunnen een persoonlijke afspraak maken. En als u met iets zit, gooi het eruit, u bent het kwijt en u zult blij zijn als nooit tevoren. Ik kan het u van harte aanbevelen. Ik doe het zelf ook vaak. Even kijken. Niks vergeten. De Heer zij met u. De naam des Heeren zij gezegend. Onze hulp is in de naam des Heeren. Zegen u de almachtige en barmhartige God, de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. Gaat nu alle heen in vrede of blijf lekker thuis. Daartoe, wij danken God.